hij woont in een Kierschotsver Jong. Oh. En de zou zeggen, hij woont ook in een veteraan. Ja, dit is wel een echte, hè? Als ze dat al in die hoesnummer verwerkt. En daar is in mijn hoes. Een goedemiddag. Hoi, hallo. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Ja, Kent ze het? nee. Nee, dat is wel lekker weer in mijn hand. we zien van L1 Ja, en we maken een programma dat heet Onderweg. En we rijden spontaan door de ganse provincie. En als we ergens gaan zien waarvan we denken van, dat koos wel eens interessant zien. En dat worden de stickers. oké. Ik ben een veteraan. Ja, Heb wel dukker in het programma gehad. Waar heeft zich gediend, als ik vragen mag? Kosovo. Heftig geweest. Ja. Ja? Hoe bent je er van teruggekomen? Eigenlijk goed. Tot eigenlijk een jaar of 4 geleden. En toen kreeg ik het klappertje van de hamer. 14 geleden. 4 jaar geleden. 4 jaar geleden. Ja. Dan heet dat een hele tijd in dich. Ja, vanaf 99 eigenlijk. Ja. En wat is dan de trigger geweest, denk ze? Ik denk de omstandigheden rond de familie. Overledens en noem maar op. Ja. En weet ze nog wat er toen met dich gebeurde? Nee, eigenlijk niet. Het ging eigenlijk net goed met me. Ik voelde me behoorlijk in een dip, zal ik maar zeggen. In een look. En ja, ik ren ze naar de dokter en dan schik ik meteen door naar een psychiater en dan komen ze erachter complexe PTSS. Nou, zei ze dat heel snel, maar ook 4 jaar geleden worden er al lange wachtlijsten. Ja. Hoe lang is het moeten wachten voordat ze echte hulp kreeg? Ik ben toen bij PsyQ binnengekomen, dat ging redelijk snel. Maar toen gaven ze die alleen maar pillen. Dus toen nou zie je van dit gaat niet werken. En vorig jaar ben ik weer in de zooloog gevallen. Ook weer door overledens van vrienden. Veel vrienden. En nu stond ik al vanaf vorig jaar juni op de wachtlijst bij PsyQ. Ja. Dus het schiet lekker op. Nee dus. Nee. Dus wat we huren, zien en lezen in de media, dat is dus, dat klopt dus. Ja. Voordat ze aan Ja, de want beurt ik is heb een paar dan... maal gebeld en het enige wat ze me zeggen is, ja, we hebben te weinig mensen en te veel mensen die op de wachtlijst staan. Ja. En dan kan ze weer verder wachten. Uiteindelijk is het dan toch weer een kwestie van geld. Ja, denk ik wel. Nou zei ik net, we hebben al dukker veteranen in dit programma gehad. Ook hier in de buurt. Eén ding wat mij altijd opvalt aan veteranen zijn trots. Ja. En dit is ook trots, hè? Ik ben heel lang niet trots geweest. En sinds een jaar of, zal het zien, 2018, heb ik Anne leren kennen bij de schutterij. Daar ben ik heel goed bevriend met geraakt en dat is een veteraan van Libanon. En eigenlijk ben ik zo een beetje in de veteranenwereld toch terechtgekomen en nu zit er voor elke vrijdag bij Veteranen Brunsum. Ah, kijk. Ja. Dus ja, dat bevalt me heel goed. Want dat zien mensen die dich wel begrijpen. Ja, we hebben alle nu hebben we wel een rugzakje. Alle nu overal anders gediend. Ja. En toevallig ben ik daar een vader tegengekomen, daar heb ik ook met een Kosovo gezeten. Dus dit zit nog immer in dienst en dat is natuurlijk ook weer bevorderlijk. Maar met hem kan ik ook kallen over alles wat gebeurd is en nu maar op. Dus dan zit ze eigenlijk op één lijn. Wordt een bestikte route gegaan? Vanwege Kosovo. Ik ben van 1991 tot 1999 terug geweest. En toen was ik er klaar met. Ja. En toch kwam toen nog niet alle shit eruit. Maar daar was er wel klaar mee. Wie weet ze dat dan? Dat ze er klaar mee Natuurlijk, is? wat ze alle nu door als gezien en wat ze als metgemaakt.
heel veel lui hebben er geen idee van. Hè? En de hoofdstel ook, Nee. is het moeilijk om door Ja. over te praten? Ja. Behoorlijk moeilijk. Hebben de meeste mensen een verkeerd beeld van wat er Ik gebeurd denk het is? wel, want ze zeggen ook meteen, ja, daar heb je zelf voor gekozen. Nee, daar kies je niet zelf voor. Je kiest een vrede, lui te helpen. Maar niet voor wat ze door metmaakt. Absoluut niet. Had ze van tevoren een idee wat er te wachten stond? Een beetje. Maar dat is toch altijd, in het levende leven is het toch anders. Ja. Denk ze dat, want die verhalen heb ik ook al eens gehuurd. En dan komt ze ook weer op centenkwesties uit. Denk ze dat er genoeg begeleiding en een luisterend oor is vanuit Defensie voor de veteranen? Ik vind zelf absoluut niet. Helemaal niet zelfs. Want ik ben teruggekomen en toen ben ik een paar keer in gesprek geweest met een almoezenier. Nee. Toen word ik daar helemaal klaar met. Het wordt net alsof ik tegen een moer aan het praten word. Sloeg totaal nergens op. En de antwoord vond ik helemaal niks. Het enige wat ik als antwoord kreeg, ja, dan hoor je hier niet thuis. Oké dan, na 9 jaar. Knap. Dus als ze een barsje vertuurt indien, Ja, ja. dan ben ze eigenlijk wel ben je Ja. het grof vuil gezet. Ja, zo ongeveer. Dan huurt ze er niet meer bij. Nee, en dan hebben ze natuurlijk de MIP. Want ze psychische klachten krijgen of nu maar op, dan kan ze een MIP aanvragen. Maar dan geeft ze door een hele gehaktmolen in. Wat is een MIP? Een militaire invaliditeitspremie. Premie. En dan geeft ze dus door een gehaktmolen in. En dan kunt uit de bus, nee, jouw probleem heeft te maken met je jeugd. En dat huurt ze bijna elke keer. Dus die MIP kan ze op de rug schrijven. Als wel 2 jaar in een gehaktmolen geleefd. Alsof het een soort van standaard verhol is wat ze Ja. tegen de gaf draaien. Ja. En dan heb ik zo gehad van, dus schrijven ze nu op mijn jeugd, maar waarom had ze me toen aangenomen? Klopt gewoon allemaal niet. Defensie is gewoon, het klopt niet. Terwijl van binnen ben ik nog altijd groen en nu maar op, maar het klopt niet. Ja, want anders had ze die stickers ook niet op Ja. de deur. Hè? Ja. En op Veteranendag in Brunsum en in Den Haag zijn voor altijd op en top aangekleed en apetrots en nu maar op. Maar Defensie zelf, nee. Helemaal klaar mee. Ik snap heel goed dat ze bepaalde dingen gewoon liever niet wil vertellen. Hebben ze onredelijke dingen van nog gevraagd? Was die missie, was dat? Eigenlijk net. Het waren geen onredelijke dingen. Dat Niet? niet. Nee, nee. Het is juist wat ik overkom. Dan moet ze dan maar met die ruim gaan. En dat, ja, daar steekt geen op te wachten. Het gebeurt er gewoon en dan, ja, dan has ze gewoon pech. Tenminste, zo zien we het. Ja. Want dat is geen alle dagelijkse kost wat er op dat moment gebeurt. Ja. Dus ja, dat is gewoon pech hebben. Hey, daar had ze het net over vrienden, hè? Veel vrienden die een jaar geleden die overleden. Ja, Dat er af en toe al eens een vriend overlijdt, dat gebeurt meer mensen, maar dit is het echt over aantallen. ik ga echt aantallen, joh. Wie kent dat? Geen idee, wist ze van nog? Wist ze van nog? Allemaal heel jong en in de familie ook. Bijna alles wat ik aan de familie hou is er niet meer. Dus ja, het is een geluk dat ik een stabiel gezin heb. Met veel kinderen en kleinkinderen. Gelukkig. Hoeveel kinderen is er? Ik heb er samen met mijn vrouw 6 Oké. en 2 kleinkinderen doen. Dat is best wel opa. Ja, ja, 2 keer. Ik moet je net vragen van welke dingen brengen vreugde in die leven. Dat Dit. is familie. Ja, Ja. ja, het gezin. En die vrouw was ze nog mee samen best. Had ze die ook al ten tijde van, hè? Nee. Had ze toen maar een relatie toen ze naar Ja, Kosovo die ging? is daardoor ook kapot gegaan eigenlijk. Ja, Want? het goed er net met hem gaan. Wie ik terugkwam, toen word ik eigenlijk heel angst.
Toen had ik ook nog het pech dat mijn mam zwaar ziek wordt. Dus ja, dat kwam er allemaal bij. En die was pas jong, die was net 1 week 47 wie ze stierf. Dus ja, het was klap op klap eigenlijk. Ja, het ging achter elkaar. Is dat die grootste drijfveer ook om door te gaan? Familie, Ja. gezin. Ja. Want dus is Ik het, denk, wanneer ik dit gezin net hou, dat het dan anders wil gelopen. Denk ik gewoon. want het is nog steeds op een wachtlijst dus. Ja. Zonder uitzicht op wanneer precies. Geen idee. Sterke man. En ja, nogmaals veel respect voor Dankjewel. veteranen.